Vandaag hebben we in de beugels hangen een damesfiets. Het is een Batavus Waze Ego. Er zit een Bosch Active Line Plus motor onder. Er is gewoon wat sprake van een onderhoudsbeurt. Je ziet dat al het aluminium al wat is gaan corroderen. De fiets is redelijk mat uitgeslagen. Overal zit zand en rommel. Even kijken naar de remblokjes voor, remblokjes achter. Het zijn Magura hydraulische remmen. En de vraag was ook of er misschien wat aan de begrenzing gedaan kon worden. Dus we gaan kijken welke full speed chip hierin kan. Tandwielen en kettingen gaan we even nalopen. Of ik bedoel, tandwielen en ketting. Dus weer een mooi klusje. Ik zou zeggen, let's go! Even een kleine tussenstand. De remblokken die duwden het achterwiel eigenlijk helemaal scheef tijdens het remmen. Dus ik wilde de linker remblok eventjes verstellen. En daarvoor moet je één boutje loshalen. Nou, je ziet wel waar nu een boutje ontbreekt. Alleen in plaats van dat hij gewoon losdraaide, brak hij gewoon af. Wat je ook ziet, ja, dat ligt hier op de grond, een hele bult zand. En er zit ook nog, even kijken of jullie het zien, er zit ook nog heel veel zand in. Wat je ook opvalt, er zit daar een soort rubber beschermstrip. En aan de onderkant is hij helemaal doorgesleten. En je ziet daar dus ook al de kabels zitten. En die rubberflap is eigenlijk om die kabels te beschermen. Ja, ook daar is een enorme massa zand in gekomen. Dus kijken, zie je dat zo? Ja, het is zand, zand en nog veel meer zand. Maar goed, hier ga ik eerst verder mee om het een beetje schoon te maken, anders kunnen we er ook niet fatsoenlijk mee werken. Ik heb de jasbeschermers er wel gelukkig heel afgekregen. Dat is ook altijd een gedoetje. Daarvoor moet je het achterwiel er wel uithalen. Want je moet ze aan de binnenkant losklippen. Maar fijn. Eens kijken of we het remgedeelte los kunnen krijgen. Nou, de rest van de bouten die gingen gelukkig wel los zonder af te breken. Dus dit kan er nu zo af. Dan heb je zeg maar de bovenste helft. Er zit een soort weerhaakje aan, dat past daar zo in. En nu kun je de onderste helft, kijk, ik weet niet of je het kan zien, even focussen. Daar waar mijn vinger zit, daar zit het afgebroken boutje. Maar dat is gelukkig ook een los element, kijk, zie. Dus dat boutje is erin afgebroken. Dus ik moet even zo'n nieuw of een vervangend onderkantje halen en zo'n boutje. En volgens mij heb ik die nog van een multicycle. Die heeft volgens mij exact dezelfde remmen. Nou, inderdaad, op de multicycle
zat exact hetzelfde houdertje voor dit remgedeelte. Het enige is dat dit een inbusboutje is, de originele. En het was een Torx, maar wel hetzelfde materiaal. Dus hiermee kunnen we de rem weer mooi afstellen. En kan er weer veilig geremd worden. Een kleine wasbeurt is wel even op zijn plek. Nog wat meer zand eruit zien te krijgen. Nou, na het nodige poetswerk, het herstellen en opnieuw afstellen van de remmen, voorremmen ook. Goed om te weten wellicht is dat je de remmen, als de hendel helemaal tot het handvat ingeknepen wordt voordat er wat gebeurt, dat is een Torx en die kun je dus indraaien, zodat dit weer wat een korter slagje wordt. Helpt dat niet meer, ja, dan zul je dus deze los moeten halen. Deze. En dan kun je deze as een beetje die kant op bewegen. Ja, en als dat ook niet meer gaat, dan moet je waarschijnlijk nieuwe remblokken hebben. Afijn, dus remmen zijn afgesteld. Ik wacht eventjes op de Full Speed Tune Chip. Die is onderweg. Er zit al een nieuwe ketting op, gewakst en al. Nou, jasbeschermers die zijn helemaal schoongemaakt. Kettingkast is gereinigd. Ja, het is al een heel eind op weg. Dus even wachten op de Full Speed Chip. En dan kunnen we weer lekker fietsen met deze fiets. Kijk eens wat de postbode heeft gebracht. Ja. De Full Speed. Boekje erbij. Hier staat uitgelegd de verschillende generaties van de motor en dan de stekkeropstelling. En uit dit plaatje blijkt dat dit een motor Gen 3 is en dat ik die stekker los moet halen. Dus die gaan we eruit halen en dan hierop aansluiten. Dat is een grijze stekker. Dat stond ook in de handleiding, maar het moest grijs zijn. En dan houden we nog de display stekker. Daar is die. Kijk, deze twee. Nou, de display stekker, die gaat hierin. Zo, ja. De gladde kant naar boven. Zo, die zit er helemaal in. En dan deze, even zien, hier zit een ribbeltje, hier niet. Kijken hoe die erin moet. Dus die moet dan met het ribbelkantje naar boven. Klik. Nou, dat zit allemaal vast. Nou, 2 tuiripjes hier zo. Zit die stevig genoeg dat het niet gaat rammelen. En het ook niet kan gaan doorslijten. Dus nou kan het kapje erover.
schroefjes vast. En ready to go. Nou, we zetten hem aan. Ja. En nu de minknop. 32. Zo, 45. Dus nu is hij ingesteld op 45. Laat je hem een tijdje los. En dan staat hij op de gewone stand, maar de grens is nu op 45 ingesteld. En dat is wat we wilden. En als je hem uitzet, en je zet hem weer aan, dan is hij nu weer op 25 max, totdat je een aantal seconden deze indrukt. En dan staat er 45. Vind je dat nou te veel? Nou, stel je hem bij tot 40. Maar goed, de wens was 45, dus dat doe ik. Even wachten. Zo, nu is hij klaar voor gebruik. En nou, daar gaan we. Let's go. Tegen de wind.